Nou ja, de provinciale verkiezingen hebben afgelopen woensdag plaatsgevonden. In alle normale landen wordt er op zondag gestemd, wat een stuk praktischer is. Maar niet in Nederland, omdat een kleine orthodox-christelijke minderheid van mening is dat onze lieve Heer dat niet graag ziet. Dit soort van activiteiten op de zondag. Wat ik eigenlijk wel een beetje eigenaardig vind, maar alleen het is nu eenmaal zo. Dus het was woensdag en zoals iedereen ondertussen wel weet, was het een vrij opmerkelijke uitslag. Je weet ook dat bij zulke gelegenheden de opmerkelijkheid van de uitslag altijd schromelijk overdreven wordt. Van alles wordt anders, een nieuwe wereld breekt aan, maar dat soort van praatjes. Wat mij ook altijd stoort is dat de suggestie wordt gewekt in de media dat heel Nederland zo gestemd is. Nee, ja inderdaad, iets meer dan 20%, maar niet heel Nederland, hè. Waarom er zo'n fundamenteel verschil zou zijn in betekenis tussen de 15 leden van de Eerste Kamer van de linkse combinatie en de wellicht 16 leden van de Eerste Kamer van de Boerenpartij, de BBB-partij, dat zie ik dan ook niet zo in. Maar dit is kennelijk onvermijdelijk, want dat was bij Fortuin zo. Nederland heeft gesproken, roep je nog van de bank wanhopig, ik niet, hè. Maar ja, dat helpt allemaal niks. Maar goed, dat zakt natuurlijk wel weer. Het is ook een beetje een eb- en vloedverschijnsel. Dus we doen een verstandig aan om het even punt voor punt door te nemen. En te kijken hoe het eigenlijk zit. Maar wat even je eerste reactie. Wat dacht je toen je de uitslag zag? Met die eerste exit polls die binnenkwamen? Letterlijk? De vijfde Messias is neergedaald. Ja, Fortuin, Wilders, Verdonk, Baudet. En daar hebben we Caroline van der Plas. Ja, maar is dat een terechte vergelijking? Deels wel. Wellicht deels niet. Daar gaan we nu een antwoord op zoeken op die vraag. Want het was vrij opmerkelijk dat allerlei intellectuele commentatoren nu ineens beslisten van ja, we konden dat allemaal maar niet zo makkelijk vergelijken met de Forum voor Democratie. Want dit zou een blijvertje worden. Nou, dat is nog maar even afwachten. Dat zou kunnen, daar zijn wel argumenten voor. Maar of die ook echt totaal overtuigend zijn, is de vraag. Daar gaan we proberen antwoorden op te vinden.